Goeiedag iedereen, derde aflevering van Porgestof, omdat ik nog altijd niks te doen heb. Ik ben Batterhof en dit was mijn intro. Er zijn van die vragen waar ze geen antwoord op hebben. Iedereen kan wel eens met zo'n vraag lopen. Nou, wat kunt ze dan doen? Je kunt die vraag aan mij stellen en ik zal ze beantwoorden. De vraag van deze week is: vind je het ook niet raar tot mijn neus loopt en mijn vuur ruiken? Ja, ik vind het eigenlijk ieder raar tot Stieg het niet raar vindt. Want de seks vindt Stieg het ook niet raar. Dus Stieg vindt het raar. Dat vind ik raar. Ja, nu kan ik een heel lang antwoord geven, maar dat ga ik nog niet doen. Ik zou voor nu gewoon zeggen: eet iedere dag een stroopwafel, anders valt ze af. Zit Stieg nu te kijken en heb ze gezegd van: ik heb eigenlijk ook wel een vraagje voor de jongen. Schik ze dan in en ik kijk ernaar. En misschien geef ik zelfs antwoord erop. De foto van de vorige keer. En dan het antwoord. Een paar hadden het goud geraaien en een wc-bril. Hups die het goud geraaien van Antipavicia. De Hups, nog steeds niks gewonnen. Maar ik vond het wel weer chic dat ze met is. We gaan meteen door naar de nieuwe foto van deze week. Ja, kunt ze zo zien wat dat is. Maar ik zeg niks, ik mag niks zeggen. Ik mag niks zeggen en dat doe ik dan nog niet. Weet je wat het is? Zet dan in de reacties, rode pleetje, dubbele punt en dan die antwoord. Lekker mupje. Lekker mupje. Of een rotser. Kumpan, wie nemen ze in Maastricht? Zo'n afwasrekje moest ze een afwas op kunnen laten drugen, nadat ze het hebben afgewassen. Weet je wel. Een teleurstelling. Ja. Huh? Gek! Dat is wederom de reactie waarop ik hoop nadat ik u mijn trucje laat zien. Zit je er klaar voor? Ik wel. Daar gaan we. Nou. Hupstig, een idee wie dit trucje in zit. Hou dan een above, zet niks in de reacties, zo blijft het toch leuk voor anderen. Gedicht van mij. Kweps. Frikadellen zijn lang. Bitterballen zijn rond. Behalve als ze dropjes zitten met een dikke kont. En dan gaan we snel door. Wie is dat nu weer? Eens kijken. Ja, hallo, met Batterhof. Jazeker, kunt ze pinnen aan opdraaien. Draai me gewoon om, trek hem mijn broek af, buggy. Kun je die maar goed voor die. Yo, we zien ons. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Iedere week stel ik u een andere vraag. De vorige keer had ik u gevraagd: wie zou Stieg nu €200 geven? Ja, ik heb er natuurlijk weer duizenden antwoorden op binnengekregen. Hartstikke chic om te zien. Ik heb er even een paar uitgekozen, want anders blijf ik aan de gang. Wouter zegt een blije. Marley zegt mijzelf. Dat laat ik een andere doen. Slum Marley, ik ben erg gruus op dich. Dat weet ze. En dan hebben we Just Bear of Just Burr. Of zo gaat, ik weet niet veel, ik ben heel slecht in Frans, dus waarom zou ik immers €200 geven? Zegt ze. Snap ik. En dan hebben we nog een antwoord van meneer Wienans. Als immers me geen €200 wil geven, zeg ik, hey kom ik niet mee. En dat vind ik een goed antwoord. En dan de zingvraag van deze week. Wat kunt ze allemaal doen met een frikadel? Laat het me weten. Zet in de reacties de zingvraag, dubbele punt
En dan die antwoord. Misschien heb je het ook gemerkt, maar het wordt al langzamer warmer buiten. Ja, dat is natuurlijk heerlijk, maar dat brengt wel het risico met zich met dat kinderen die dan dichter een ijsje gaan eten, het ijsje laten vallen op de grond. En wat ontstaat dan? Juist, gladheid. Schievel daarom niet doet, ga niet op de baffie als je op de fiets zit, dan komt het gans goed. Dit was het weer. Dit was het weer. Dit was het weer. Chic dat ze weer gekeken hebt naar een nieuwe aflevering van Poorgestof. Vond je het leuk? Laat dan even een like achter. Deel hem mij altijd. Volgende week zien we weer terug met een nieuwe aflevering. Voor de rest zou ik willen zeggen, houd je gezond. Draag altijd kleren als je de straat op gaat. En voor de rest, een fijne stofwisseling.